hebben vanavond tijdens de raadsvergadering een motie van wantrouwen tegen het voltallige college en de burgemeester ingediend. Waarom? Omdat wij de afgelopen dagen het gevoel steeds sterker is geworden over de onvrede met het proces wat is ingestoken. Dat hebben we vorige week vrijdag al ogenblikkelijk openbaar gemaakt middels een persbericht. Nou, de ontwikkelingen de laatste dagen onderschrijven dat, maken dat gevoel van onvrede alleen maar sterker. Bovendien zien we wat het voorgenomen besluit van het college aanricht, nu op dit moment, in de maatschappij, in Geldermalsen, in onze samenleving. Er is sprake van een stuk ontwrichting van mensen onderling. De verschillende kampen die vrij hard op de trom slaan. Overigens dissociëren wij ons van allerlei geweld en zo wat daarbij hoort. Want daar zijn wij natuurlijk helemaal niet voor. Wij willen ook onze verantwoordelijkheid nemen voor een goed plan. Voor wat past bij Geldermalsen. De schaalgrootte van dit plan is veel en veel te groot. En je hoort gewoon een heel groot deel van de bevolking zeggen, ja, wij, tuurlijk willen wij best asielzoekers opvangen. Maar dat moet inderdaad in een kleinschalig AZC. Zoals we het ook in november hebben besloten in de Raad. En als we dan nu zien wat er allemaal gebeurt, dat de koopcontracten op de plantage al ontbonden worden. En dat we dus immaterieel mensen onderling en materieel schade lijden. Dan moeten we constateren dat het college een gigantische inschattingsfout heeft gemaakt door dit proces op deze manier in te steken. Dan zien we ook dat bijvoorbeeld de Partij als Dorpsbelangen vanmorgen heeft aangekondigd na een ledenvergadering van gisteren. We willen het besluit uitstellen. Ja, dan zien wij dat er dus geen draagvlak meer is voor dat voorstel. En dan kunnen wij op dat moment niet anders dan het vertrouwen in het college opzeggen, wat hier zo hard aan getrokken heeft. Maar is het niet een beetje een zwaar middel? Het is een zwaar middel, dat geef ik toe. Alleen wij zaten daar echt mee. We hebben er als fractie over gesproken. En dan zeggen we, ja, vandaag ontstaat. Komt dat tot een... gaat het emmertje overkoken bij ons? We hebben vanavond een raadsvergadering op het programma. Dan vinden we ook, dan moeten we het gelijk neerleggen. En niet wachten tot het onderwerp morgen in een aparte vergadering op de agenda staat. Want wat wint u erbij dat om het vanavond te doen in plaats van morgenavond? Daar winnen we op zich niks bij, anders dan dat we zodra wij vinden dat we het moeten doen, dat we het doen. En daar niet onnodig mee wachten. En we hebben vanavond in de Raad het woord poppenkast gebruikt. Dat is bij verschillende partijen verkeerd gevallen. Enerzijds kan ik dat begrijpen, anderzijds mensen buiten die zien dat allemaal gebeuren en die begrijpen er niks van. Dus in die zin is het een poppenkast. Hoe is de motie ontvangen? Ja, niet goed, zal ik maar zeggen. Nee, we hadden dat ook wel verwacht. We hebben daar verder geen steun in de Raad voor gekregen. Nou ja, oké, maar wij hebben in ieder geval ons gevoel uitgesproken middels die motie. En oprecht, en dat vinden we dus goed dat we dat gedaan hebben.